savons quand il va finir. Wij weten wanneer het zal eindigen. Il sera fini pour l'automne 1975. Het zal gedaan zijn voor de herfst van 1975. Il y a dans ce livre une table chronologique. Er is in deze boek een chronologische tijdtafel, tabel. C'est cette table. Dus deze tabel. Et vous savez jusqu'à quelle année elle va? En weet je tot welk jaar deze tijdtafel loopt? Jusqu'en 2975. Tot het jaar 2975. Et on dit qu'en automne 2975, En er wordt gezegd dat in de herfst van 2975 ce sera la fin du 7e millénaire de l'existence humaine. het einde zal zijn van de 7000-jarige dag van het mensenbestaan. Et déjà la fin du règne millénaire de Christ. En reeds het einde van Christus 1000-jarige regering. N'est-ce pas merveilleux, chers frères et sœurs? Is dit niet wonderbaarlijk, broeders en zusters? Alors, vous comprenez le thème de l'Assemblée, Godszonen der Bevrijding. Begrijpen jullie het thema van onze districtsvergadering, Godszonen der Bevrijding? Nous sommes libres. Wij zijn vrij. Restons libres. Laten we vrij blijven. Suivons les conseils que Jéhovah Dieu donne dans sa parole. Laten wij de raad opvolgen die Jehovah door middel van zijn woord geeft. Coopérons très étroitement avec son organisation. Laten wij nauw samenwerken met zijn organisatie. Dans 9 ans, la trompette du jubilé sonnera. Binnen 9 jaar zal de trompet van het jubileum Ce sera la luiden. grande délivrance. Dat zal de grote bevrijding zijn. Les 9 années, c'est très court, n'est-ce pas? 9 jaar is heel kort, nietwaar? Rappelez-vous ce que vous étiez il y a 9 ans. Denk eens wat jullie waren 9 jaar geleden. Rappelez-vous l'Assemblée de Bruxelles au Palais des Sports. Herinneren zich jullie de vergadering in het paleis? Nous étions tous réunis avec nos frères flamands et wallons. Wij waren daar tezamen met onze Franse en Nederlandssprekende broeders. Bien, les 9 années ont passé très vite, n'est-ce pas? Wel, die 9 jaar zijn heel vlug voorbij gegaan, nietwaar? Les 9 dernières années vont passer très vite, Ook de laatste 9 jaar zullen heel vlug voorbij gaan. mais elles seront très dures. Ze zullen heel hard zijn. Il y a des choses importantes à dire. Er zijn belangrijke dingen te zeggen. Il va falloir annoncer la destruction de la fausse religion. Wij zullen moeten de vernietiging van de valse religie aankondigen. Nous l'avons déjà fait en disant, sortez du milieu d'elle, mon peuple. We hebben het reeds gezegd door te zeggen, ga uit vanavond, mijn volk. Mais nous allons encore le faire d'une façon plus ouverte, Maar we zullen het nog op een meer openlijke manier doen. car nous voulons construire avec des matériaux qui vont résister à l'épreuve du feu de la destruction de la fausse religion. Want wij willen bouwen met materialen die aan de verbranding of de vernietiging van de valse religie zullen weerstaan. Vous vous rappelez de la démonstration de Daniel, Herinneren zich jullie de demonstratie over Daniel, quand l'ange parlait? wanneer de engel sprak? Soyez prêts pour annoncer les dures vérités du royaume. Wees klaar om de harde waarheden over Gods koninkrijk bekend te maken. Nous aurons aussi annoncé ces dures vérités du royaume, chers frères et sœurs. Wel, wij zullen deze harde waarheden over Gods koninkrijk moeten bekendmaken. Dire ouvertement à l'organisation politique visible de Satan qu'elle sera détruite. Wij zullen moeten zeggen aan de politieke zichtbare organisatie van Satan dat zij vernietigd wordt. Il faut du courage, n'est-ce pas, pour faire cela. Daarvoor is veel moed nodig, nietwaar? C'est pour cela les merveilleuses images que vous avez vues dans ces démonstrations. Daarom die wonderbaarlijke dingen die jullie gezien hebben in de demonstratie, Retenez-les bien, méditez sur elles. hou dat goed in jullie geest en mediteer erover. Reparlez-en dans votre famille avec votre épouse et vos enfants. Wanneer jullie thuis zijn, spreek erover met jullie vrouw en jullie kinderen. Resserrez votre famille autour de vous, chefs de famille. Verenig jullie familie rondom u, broeders en zusters. Vous avez la responsabilité de la conduire dans le monde nouveau proche. Jullie hebben de verantwoordelijkheid om die in de nieuwe wereld die daarbij is te brengen. Nous vivons la période la plus splendide, on peut le dire, de l'histoire humaine. Wij leven in de mooiste geschiedenisperiode ter wereld. La période du relâchement, on peut le dire, de la délivrance. De periode van de bevrijding. Lorsque quelqu'un est en prison pendant de nombreuses années, Wanneer iemand gedurende verschillende jaren in de gevangenis is, lorsqu'on vient lui dire qu'il va être libre dans quelques jours, en wanneer het dan gezegd wordt dat hij binnen enkele dagen wordt bevrijd, ces quelques jours qui restent sont pour lui quelque chose de formidable, dan zijn die enkele dagen voor hem overblijven iets formidabel. parce qu'il sait qu'il va être délivré. Want hij weet dat hij binnenkort zal bevrijd worden. Eh bien, nous devons avoir cette même idée. Wel, wij moeten dezelfde gedachte hebben. Alors soyons bien préparés, chers frères et sœurs, pour ces dernières 9 années.
Zo laten we ons goed voorbereiden, broers en zusters, voor die 9 laatste jaren. Zegeningen voor ons allemaal zijn. Quand cela viendra-t-il? Wanneer zal dat komen? Ce livre répond à la question. Dit boek antwoordt op deze vraag. Oui, le chapitre 1er s'intitule comme suit. Het eerste hoofdstuk is als volgt getiteld. Pourquoi la création humaine devrait être libre? Waarom moet de menselijke schepping vrijgemaakt worden? Ce chapitre commande d'intéressants faits, In dat hoofdstuk vinden wij interessante feiten. montrant que nous approchons rapidement de la fin des 6000 ans de l'existence humaine. Die ons aantonen dat wij spoedig de 6000 jaar van de menselijk bestaan naderbij komen. Le paragraphe 39 dit notamment: De paragraaf 39 zegt bijvoorbeeld: le temps s'approche rapidement pour la proclamation du jubilé de liberté. de tijd voor de bekendmaking van de jubileumdag van bevrijding is naderbij. Et cela sur toute la terre. En dat over de ganse bewoonde aarde. Le paragraphe 40 dit encore: Paragraaf 40 zegt nog: il devient évident que l'homme est près de la fin des 6000 ans de son existence. Het is klaar dat de mens aan het einde is gekomen van zijn 6000-jarige bestaan. Et le commencement de la 7e période de 1000 ans de son existence. En het begin van de 7000-jarige periode van zijn bestaan. Et le paragraphe 41 donne cette intéressante phrase: En paragraaf 41 geeft deze interessante zin. en accord avec la chronologie digne de confiance, Volgens de geloofwaardige Bijbelse chronologie, les 6000 ans depuis la création de l'homme finiront en 1975. zullen de 6000 jaar van menselijk bestaan in 75 eindigen. Et la 7e période de 1000 ans de l'existence humaine commencera en automne 1975. En de 7000 jaar van 's mensen bestaan begint in de herfst van 1975. Il y a encore une phrase très encourageante comme celle-ci, le paragraphe 43. Nog een aanmoedigende zin in paragraaf 43. Ce ne serait pas par simple chance ou par accident, Het is niet alleen bij toeval, mais cela serait en accord avec le dessein plein d'amour de Jéhovah Dieu, maar het is overeenkomstig Gods liefderig voornemen que le règne de Christ, dat de regering van Christus, le Seigneur du sabbat, de Heer van de Sabbat, commence à courir parallèlement avec le 7e millénaire de l'existence gelijk humaine. zal lopen met die 7000-jarige dag van menselijk bestaan. Ça veut dire, Dit betekent dus, en octobre 1975, in de herfst van 1975 nous serons dans le monde nouveau. zullen wij in Gods nieuwe wereld zijn. Nous ne connaissons pas le jour et l'heure d'Armageddon. Wij kennen niet de dag en het uur van Armageddon. Nous ne savons pas dire quand il va commencer, Wij weten niet wanneer dat zal beginnen. mais nous savons dire une chose. Wij kunnen één ding zeggen. Nous savons quand il va finir. Wij weten wanneer het zal eindigen. Il sera fini pour l'automne 1975. Het zal gedaan zijn voor de herfst van 1975.